Hoi en leuk dat je kijkt naar een nieuwe juffenvlog. Ik heb een nieuwe trui, vet leuk. Ik heb hier weer de stagiair Babette, super leuk, super gezellig. Bijna weekend, nog één dag. En we gaan nog wel aan de bak, maar dat zien jullie vanzelf. Over vandaag, het is vrijdag 8 maart. Wat gaan we doen? We hebben schrijven en estafette. Op het bord staat precies welke groep wat moet doen. Dus kijk daar gewoon goed naar. Ik zet de timetimer aan, want we gaan om 9:15 rekenen. Dat wat op het bord staat, dat moet je maken. Dus groep 5, jullie maken van optellen tot 1000 opdracht 2 en 3. Dus dat is gewoon onder elkaar, want we rekenen het onder elkaar uit. En voor groep 6, jullie moeten iets meer maken. Als dat af is, mag je aan je weektaak. Maar ik wil dat je, wat er ook gebeurt, dit moet vandaag af. Dus als je niet voldoende tijd hebt in de ochtend, kun je dit hier verderop op de dag afmaken tijdens je weektaaktijd. Nou, na het rekenen gaan we eten. Je mag samen eten vandaag, want het is vrijdag, precies. Beweegwijs, estafette en weektaak. Dan, ik hoop echt heel erg dat het droog blijft. Want juf Babette is hier bezig met een spelletje. Heb ik zelf bedacht. En ik hoop dat het droog is. Dan kunnen we dat strakjes buiten gaan doen. Dus dat gaan we doen. Dan gaan we eten, bewegen wij, stillezen. En aan het eind van de dag mogen jullie aan je onderzoeken. Dat is met Blink. Misschien dat iemand van jullie dan met je stem kan uitleggen aan de kijkers wat we precies doen nu voor Blink. En dat ik alles wat al af is of bijna af is, kan ik misschien wel filmen. Jullie hebben net buiten gespeeld. Wat gaan we nu doen? Groep 6 gaat aan de weektaak. Groep 5 gaat estafette maken. Welke les moeten jullie doen? Les 9. De hele klas staat hier achter de camera in 2 rijen. Iedere rij heeft 4 hoepels. Een hoepel met lidwoorden, bijvoeglijk naamwoorden, zelfstandig naamwoorden en, weten jullie hem nog? Werkwoorden. Werkwoorden, heel goed. Ieder kind krijgt om de beurt een woord. Een van die 4 woorden. Jullie gaan zo snel mogelijk daarheen rennen. Legt hem in de juiste hoepel. En rent terug naar het eind van de rij. Helemaal aan het eind gaan wij pas controleren of het klopt. Ja? Dus we kijken naar snelheid, maar ook naar het aantal goede antwoorden. In 3, 2, 1, go! De is een lidwoord, 1 punt. Het is een lidwoord, 2 punten. Mooie is geen lidwoord, maar een bijvoeglijk naamwoord. Auto is een zelfstandig naamwoord, geen lidwoord. En de is geen zelfstandig naamwoord, jongens, maar een lidwoord. Dus die is fout. Dus dat betekent 1, 2, 3, 4, 5, 6 punten. Hond is geen lidwoord. Dus die is fout. De is wel een lidwoord. Die is goed. Een is een lidwoord. Die is goed. Prachtige is een bijvoeglijk naamwoord. Die is fout. Blauwe is een bijvoeglijk naamwoord. Die is goed. Bij de werkwoorden, spelen, goed. Schrijven, goed. Dit zijn er 6, hè? Ja, ja. En lopen, die is goed. Ja! We hebben na het taalspel gegeten, buiten gespeeld. Wat hebben we daarna gedaan? Ja,
lezen. En nu zijn we bezig met ons blinkonderzoek. Ik krijg daar heel vaak vragen over van kijkers. En wie kan een beetje uitleggen wat we doen met blink? Het is wel heel saai, want dan kijken die kijkers naar mij, maar dan horen ze jou. Misschien kan iemand het aanvullen. Oké, wat doen we altijd met blink? We kijken naar landen en soms ook naar wat er allemaal is gebeurd. En vroeger. Ja, vroeger. Ja. Wat er is uitgestorven en zo. Ja. Carlijn, kun jij hem aanvullen? En met elk thema hebben we een onderzoek. Ja. En de vorige keer moest je jezelf vergelijken met iemand uit een ander land of hetzelfde land die ergens anders heen is gegaan. Ja. En deze keer moet je een weetjesfoto maken over een dier. Ja. Dus er is een thema met allemaal lessen, een intro, gewone lessen en uiteindelijk een toets en een onderzoek. En nu maken ze dus allemaal een posterpresentatie. Let op. Weg. Klas is weer netjes. Ik moet wel alles weer klaarzetten voor de maandag. En we hadden de vorige keer pijlen en wolkjes gemaakt. Hadden ze hun naam opgeschreven in de pijl en in het wolkje dat wat ze willen worden en waar ze aan willen werken. En die zijn af. En dit worden hun gezichten van papier-mâché. Er zijn eigenlijk altijd een aantal standaard taken die ik op vrijdagmiddag doe, zodat het voor de volgende week klaar is. En die ga ik aan jullie laten zien. De weektaak van deze week, die teken ik dan altijd af. Nu heeft dan de stagiaire Babette geholpen. En dan schrijf ik op hoeveel taken ze daarvan af hebben. En of ze dus alles af hebben of niet. Maandag, tijdens het uitdelen van de nieuwe weektaak, ga ik namelijk altijd vertellen hoe ze de afgelopen week gedaan hebben. De nieuwe weekplanning voor volgende week. Dus daar schrijf ik op welke groep wat doet. Welke vakken, welke lessen en ik heb volgende week een pabo stagiaire de hele week. Die geeft een aantal lessen, dus sommige dingen heb ik een keer eraf moeten halen. Die leg ik dan altijd klaar, de nieuwe aftekenlijst voor de weektaak van week 11. Die leg ik klaar, die hang ik hier op het bord. Die hangt altijd zichtbaar voor alle kinderen. Dus mocht je je afvragen, wat is dat altijd wat er hangt? De aftekenlijst van de weektaak. Die hangt daar. En dit is dan de weektaak die ze in hun mapje hebben. Voor groep 5 en voor groep 6 maak ik er één. Zet ik er weer bij wat ze allemaal moeten doen, wat ze zelf moeten nakijken is grijs. Enzovoorts. Dat ligt allemaal klaar.
Daar ga ik nu de planning voor maandag op het bord zetten. Niet alleen hier, ook op het bord. Dat ga ik nu doen. Nou, ik heb het hele lokaal netjes achtergelaten. Mijn hoekje netjes, de methodekast is netjes. En het is nu 16:45. Ik ga naar huis. Nee, ik ga helemaal niet naar huis. Ik ga deze vlog afsluiten en een weekendvlog openen. Heel erg bedankt voor het kijken naar deze juffenvlog. En tot de volgende keer. Doeg!